Oeral in de lawaai binnen werkleur werd rok aan de gong. De grote zeel, toch het pronkstik, is 4 in de kleer. Maar door de bouwstoppen binnen wel nieuwe problemen ontstaan. We hadden de muren allemaal al geverfd, helemaal zwart. We hebben lekkages gehad en dat liep allemaal langs de muren heen. Dus dat hebben we weer helemaal opnieuw moeten doen. Dat is jammer, dat is natuurlijk weer een schadepost. Maar het ziet er nu weer prachtig uit en ik ben er wel trots op. Het is natuurlijk een echte Bonnemazaal, Abe Bonnemazaal, die geroemd wordt om zijn akoestiek. We krijgen een nieuw stoelenplan en nieuwe vloerbedekking. Ook de techniek is weer mooi neergezet. Ja, dat komt helemaal goed. Daar ben ik erg enthousiast over. We zijn hier in de filmzeel. Wat is hier dingen of misgangen? Nou, wat je ziet is dat dit is steenwol. Dat is vastgezet met een soort visdraad. En dat zou goed moeten werken, want hier zit een membraan achter. Dat moet kunnen trillen. En daarboven, daar zie je dat het met allemaal schroeven en bouten is vastgezet. Ook daarboven. En dat boor je door het membraan heen, hebben de deskundigen mij gezegd. En heeft het niet meer die werking van isolatie, van geluidsopvang. Dit zijn rondtes van de muzieklessen, maar dat ziet er toch hartstikke mooi uit? Ja, klopt. Het is ook qua ontwerp goed uitgevoerd. Alleen de uitvoering zelf, je ziet bijvoorbeeld hier een kozijn. En dat is niet goed. Niet conform bestek. Hier moet een soort dubbele kierdichtingen zitten, zodat de deur goed afsluit. Zodat het geluid van deze ruimte niet naar deze ruimte gaat. En ook geen last van elkaar heeft. Want hiernaast is ook een ruimte. En daar gaan we nu even naartoe. En als hier gitaarles wordt gegeven en hier piano, moet je geen last van elkaar hebben. Nou, daar is ook onderzoek gedaan naar de muren. Ertussen, hier zit ook weer een ruimte achter. En daar zullen ze niet voor niks hebben gedaan. Blijkbaar is daar ook iets mis in de scheiding. Er moet nog een nieuwe oornimmer ongesteld worden. Maar alles wordt eerst inzet om in de grote zeel op 4 december applaus te geven.